Koffie begint gezellig. Did you see the food? Heb je het eten gezien? I'm beginning to think church planters are the hungriest people in the world. Ik ga eens denken dat gemeentestichters de hongerigste mensen zijn die bestaan. But it's beautiful to see. Thank you again for that report. Dankjewel voor het rapport. John 3:16. Johannes 3 vers 16. We can probably say it without looking it up, right? Die nooit bekennen het uit ons hoofd. So why don't you say in Dutch and I'll listen. Laten we in het Nederlands het zeggen. Ja? Want als de liefde heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat het ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Amen. Amen. I'll say it in English now. Nou, Because there's a little word, I want to make sure that it's in the Dutch language too. er is een klein woordje wat ik wil dat ook in het Nederlands moet zijn. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not die, perish, but have everlasting life. Let me show you my tribe. Ik laat jullie mijn stam zien. That's my group. Dat is mijn groep. It's my wife, Mijn vrouw, Anita, and my two kids. Anita en 2 kinderen. Benjamin will be 24 this year, and Benjamin wordt 24 dit jaar. my daughter will be in a few weeks 21. En mijn dochter wordt een paar weken 21. Can you believe it? She's already engaged to be Ze is al married. verloofd. Married also? No, she's Getting married. please. I said 2 years. You know, I've got to save up for the wedding. Ik moet sparen voor de bruiloft. There's one thing I've learned about life: it goes too quickly, right? Eén ding heb ik geleerd over het leven, het gaat veel You te know, don't put snel. off tomorrow what you can do today Stel niet uit tot morgen wat je vandaag kunt doen. because it's scary. Want het is beangstigend. You know, next year I'll be giving away my daughter. Volgend jaar ga ik mijn dochter weggeven. Yeah, that's tough. Dat is heel moeilijk. He's a nice guy. Oh, hij is een aardige jongen. He loves Jesus and he's into mission, so he'll go down Nee, hij houdt well. van de zending. Ja. But listen, I travel a lot, Ik reis veel. and when I go home, En als ik naar huis ga, I can go home and I haven't seen my wife maybe for a week or two or en something, het kan a zijn dat few ik een days. week of 2 weken mijn vrouw niet gezien heb. And it's really important when you come home Het is heel belangrijk als je thuis komt, to say how much you miss somebody, right? dat je dan zegt dat je iemand mist. And hopefully it's the same. En andersom ook. And I mean, listen to this. I can go home and I can say, you know, Anita, I've really missed you, Je kunt naar huis komen en zeggen, Rita, ik heb je echt gemist. and I just want to say I love you. En ik wil gewoon zeggen, ik hou van jou. How did that feel? Did it feel okay? Voel je dat goed? Yeah. Sometimes we don't say it enough. Soms zeggen we het niet genoeg, vaak genoeg. I love you. Ik hou van je. That's okay. That's okay. That's all right, isn't it? But listen. No, really listen. I hope this is caught in the Dutch translation. Nou moet je goed hebben dat het goed vertaald wordt. It doesn't say, for God loved the world. Het staat niet, want God had de wereld lief. In English it says, no, I go home to Anita and I say, Anita, I love you. She could say, well, you love ice cream. Ja. Als ik zeg, Anita, ik hou van je, kan ze zeggen, ja, maar je houdt ook van You van love ijs. your car. Je houdt ook van je auto. Lots of things you love. Je houdt van heel veel dingen. But one can go home and say, now listen, Anita, Anita, I so ik love you. hou zo erg veel van je. Oh, did you hear it? Hoor je dat? I love you. Ik hou van je. Oh, I so. Of ik hou zo van je. Gentlemen, are we learning some things here? We've got to get these things right, you We know. moeten dat goed krijgen, hè? I was married in when was it? 1990. Ik ben in 1990 getrouwd. So, you know, 29. Ik ben al 29 jaar getrouwd dus, bijna. Learned to bring flowers home. Ik heb geleerd hoe ik bloemen koop. Actually, not flowers. You know, never understood the flower thing really. They're things that are dying, flowers, aren't they? Bloemen gaan dood, ja. They're quite nice, aren't they? Ze zijn leuk, maar ze gaan wel dood. Except in a week or two, you know, there's going to be a stink in the house, and it's these wilty flowers. In 2 weken tijd gaan ze stinken. And there are things that you can do to prolong the life of flowers, I've learned. Je kunt alles doen om die bloemen
bloemen langer te laten You know, you can groeien. cut them diagonally and put sugar water in them. And Suikerwater erin, dingen wegschrijven. apparently you can do that in the shower and they last longer. Je kunt het in de douche doen, dan gaan ze langer mee. But you're still giving something away that's dying, Maar nog steeds geef je iets weg wat doodgaat. cut off from the source. Want het is losgehakt van de bron. Now, because I'm living in a forest now, Ik woon hier in een bos. I don't bring flowers now. Nu breng ik geen bloemen You meer. know what I bring? Weet je wat ik breng? This is much more practical, gentlemen. Dat is veel praktischer, man. And it's free. En het is gratis. I bring home a pine cone. Wat? De dennenappel. A dinner apple. Ja, dennenappel, ja. You know what I'm talking about, don't you? Ja, dat zijn van die lange dingen. It's not gonna die. Dat gaat niet dood. It's gonna last. Dat blijft. I can come home in 5 months and it's still gonna be there. Over 5 maanden is het ding er nog steeds. I was thinking of you today, my dear. Ik dacht vandaag aan jou. And so I brought you a pine cone Dus ik heb nou een dennenappel weer as a meegenomen. token of my affection for you. Als teken van mijn liefde voor jou. Oh, I'm just joking. Nee, ik lach niet. Ik ben niet fijn. Please, no, but listen. Maar luister. God doesn't just love the world. God heeft niet alleen maar de wereld lief. In the English, is this true in the Dutch language? In Nederland Is staat that there? het woordje zo staat ook bij ons. Dit is zoals we nou hebben. So God had de wereld zo lief. loved it. That's a whole new thing. Dat is heel iets anders. You mean he loves my boss at work? Houdt hij van mijn baas? It really gives me a hard time every time I go there. Want iedere keer als ik daar naartoe ga, dan is het niet leuk voor mij. He loves my neighbor. Hij houdt van mijn buurman. No, you think about it. Yes, he does. Denk er maar over. Ja, dat is zo. Hij houdt van Because that's hem. the nature of love. Want dat is de aard van de liefde. God loves, so loved the world that he gives himself to it. God houdt zoveel van de wereld dat hij zichzelf eraan overgeeft. Bridges the gap. Hij overbrugt de kloof. Oh, bridges are important. Right? Are bridges important in Holland? Zijn bruggen in Nederland belangrijk? Oh yes, op die rivers. You got all the rivers, right? So you're going to need a few bridges. Bridges are very useful, you know. Ze zijn ook heel nuttig. And look at this. Kijk hier. Oh ja. Hij is erop, hè? Hij is erop. I just show that to because it's getting late and we need a little bit of pickup. Wordt wat later hebben we wat kicks nodig. But the importance of bridges. Maar dit is het belang van bruggen. And sometimes it's everyday simple people that can outdo the professionals, right? It's getting late. But it is... Listen, imagine a world without bridges. Stel je een wereld zonder bruggen voor. In Norway, you know, we need bridges. We need lots of tunnels through the In Noorwegen hebben we bruggen nodig, maar ook heel veel tunnels. All right, we need bridges. Imagine a world without bridges. Een wereld zonder bruggen. But also imagine, and this is what we've been talking about all weekend, imagine if we don't build bridges to the people that God so loves. Wat gaat er gebeuren als we geen bruggen bouwen naar de mensen die God zo lief heeft? Being incarnational. Dit is incarnationaal, ja, dat is een Nederlands woord. Incarnational betekent als de vleeswording van Christus. Bridging the gap. De brug, de kloof overbruggen. And we raised the question earlier. We hebben eerder gevraagd, If our church suddenly disappeared, who would notice? als onze kerk zou verdwijnen, onze gemeente, wie zou het opmerken? Would anyone say, what happened to those nice people? Want gisteren waren zulke aardige mensen. Building a bridge from your church to a community can be done by any size church. Het bouwen van een brug naar de gemeenschap om je heen kan gedaan worden door elke maat gemeente. We can all be the salt that we've talked We about. kunnen allemaal het zout zijn waar we het over gehad hebben. We can all find ways of bridging into the community. Allemaal kunnen we bruggen ontdekken om de maatschappij te bereiken.
By being involved in our community. Door bij die maatschappij betrokken te zijn. Knowing what's going on, knowing key people in Te our weten community. wat er gebeurt, sleutelfiguren kennen. And of course in the European context particularly. En vooral in de Europese context, When we involve ourselves in practical service als we betrokken zijn bij praktische dienstverlening in favor of others, that can really be effective in opening doors for us. waarbij anderen het voordeel ervan krijgen, kan heel effectief zijn om deuren te openen. It helps us also to stay real and understand what real problems people are En facing. het helpt ons ook om reëel te zijn en te snappen welke problemen er echt spelen. Otherwise we stay in our bubble. Anders blijven we maar in onze eigen bubbel zitten. And sometimes the things we talk about are irrelevant to the people En around. dan hebben we het over dingen waar anderen totaal geen relevantie van zien. We can look after the people around us. We kunnen passen, zorgen voor de mensen om ons heen. Sometimes we can even get resources from outside of the church because we are involved in community work. Soms krijgen we soms middelen tot onze beschikking van mensen van buiten de kerk Pardon. om dat werk te kunnen doen. I don't know how it is in the Netherlands, but in England there are external funds that we can tap into to help community work. Ja, net zoals in Engeland kunnen wij fondsen aanspreken en aanspraak maken op subsidies om dit werk te kunnen doen van buitenaf. And of course when we're involved we create a better image of the church. En als we betrokken zijn, dan hebben we ook een beter beeld dat we van de kerk afgeven. What do people really know about the Seventh Adventist Church? Wat weten mensen echt precies over Adventisten? Maybe a whole load of things that we don't do. Misschien weten ze een hele hoop dingen die we niet doen. What about the things, the great things, the positive things that we do? Maar hoe zit het met de dingen die we wel doen? And as we've talked about earlier, a cause, having a purpose, having that goal in our community can help attract others to join us to do things. Een doel hebben wat we samen met onze gemeenschap delen, kan ons helpen om samen op te trekken. So there are some questions that I just want to put out. I want you to think Dit zijn about. een aantal vragen die ik gewoon aan de orde stel. I think every church that wants to continue to build bridges in the community, these are things that we need to think about. We moeten nadenken over bruggen die we als kerk kunnen bouwen. Question one, what is our congregation's current view of community outreach? Wat is op dit moment wat we als gemeente denken over iets doen voor de maatschappij? Now I figure you guys are here because you love community, you're doing community work, that's why it's the others that aren't here. Ja, ik besef natuurlijk dat ik daar praat tegen degenen die hier komen omdat ze het willen doen. En degenen waar het over gaat, die zijn hier niet. Sometimes the folks that don't get it. Vaak de mensen die het niet helemaal snappen. And as we are trying to do things, sometimes we're being pulled in another direction. En als we dan deze dingen willen uitvoeren, dan worden er soms een andere koers op gezet. Because sometimes there are views Want er zijn soms ideeën of doing community work over het doen van maatschappelijk betrokken zaken that can really be challenging die uitdagend kunnen zijn. for those of us who are trying to do something. En die ons tegenwerken als we iets willen doen. Am I making some sense? Snap je wat ik bedoel? So we have to have those conversations Dus je moet dan soms gesprekken voeren, respectfully, heel respectvol openly, en open, but reminding us why we're here. om ons eraan te herinneren waarom we er zijn. What do we know about the needs of our community? That's another thing to Wat think weten we over de behoeften in onze maatschappij? What is it that we're currently doing that we could expand into our community? Wat doen we al wat we zouden kunnen uitbreiden naar onze buurt? We don't sometimes need to start new things. There are things that we do already that we could just open up so that it could expand into the community. Heel vaak zijn we al dingen aan het doen onder onszelf die we zouden kunnen uitbreiden en anderen erbij laten komen. How do we prepare people for community? Do you have a plan to train people for community work in your church? Heb je een plan waarbij je mensen toerust, traint om maatschappelijk betrokken bezig te zijn? Sometimes we think people aren't interested. That's not true. They just don't know how to do it. Soms denken we dat mensen geen interesse hebben om het te doen, maar vaak is het ook een kwestie van dat ze niet weten hoe ze het moeten aanpakken. And I'd be reluctant to do some things if I didn't really know how to do it. En ik zou ook twijfelen als ik niet precies wist hoe ik iets moest gaan doen. So if you want more people to be involved, show them how. Dus als je wil dat meer mensen betrokken raken, laat ze dan zien hoe ze betrokken kunnen raken. Create opportunities for them to experiment. Creëer mogelijkheden voor hen om te experimenteren. You know, at least 2 or 3 times a year run a spiritual gifting. 2, 3 keer per jaar zou je eigenlijk een geestelijke gavenseminar moeten uitdraaien. Talk about it. Erover praten.
Because there are things that we're not doing that people are gifted to do. We just need to create that opportunity. Er zijn dingen die we niet doen, omdat we het gewoon niet doen, maar als we deze onderzoeken doen, die gavenrijkheid, dan kunnen we dingen gaan creëren waar die gaven ingezet kunnen Who worden. could we partner with? Met wie kunnen we samenwerken? Maybe we're small. Misschien zijn we klein, We're a little group. we zijn een kleine groep, We can't do it all. we kunnen het niet allemaal alleen. Well, actually, a good strategy is to join others in doing something that's worthwhile doing in your community. Waarom verbind je dan niet aan anderen die al bezig zijn met een bepaalde zaak en dat je kunt meedoen in iets goeds voor de So the maatschappij? Adventists are seen as people that are helping others. Zodat Adventisten ook bekend staan als mensen die inderdaad anderen ook helpen. And of course, how do we get more people involved? En hoe krijgen we meer mensen betrokken? Here's some views Hier zijn, that I've encountered when it comes to community work. I didn't get your point of view. Here are some attitudes. Oh, hier zijn zo'n aantal mentaliteiten. Mentality. There's the Fortress Church. Dit is de kerk als een fort, als een kasteel. We have built the walls, We hebben de muren gebouwd and they are big, en ze zijn hoog and they are tall. en dik. And here we go, En hier gaan we. and there we stay. En daar blijven we, in het It's fort. very difficult to get in. En het is heel moeilijk om erin te komen. Alright, just us. Alleen wij. Talking about the things that matter to us. We praten over de dingen waar wij belang in hebben. Sometimes not really thinking about the world that God loves. En niet denken aan de wereld die God ook lief heeft. Sometimes maybe we go out, but we quickly come back in. Soms gaan we eruit en dan gaan we gauw terug. Fortress. Een fort. Fortress mentality. Dat is de fort, de kasteelmentaliteit. And some people are genuinely afraid, we can't mix with the world. Sommige mensen zijn echt bang daarvoor. We kunnen ons niet met de wereld vermengen. Because there's this fear somehow we get contaminated. Want we zouden wel eens besmet kunnen raken. Somehow we're going to get influenced. We worden beïnvloed. I mean, how many of you like fish? Wie van jullie houden van vis? There's confession time now, cool. Nu bekend is dat, ja. Ja. I mean, I live in Norway, fish is everywhere, isn't it? Nou, ik woon in Noorwegen, daar is overal vis. I just smell it all over the place. En ik ruik het voortdurend. Can't get it out of my nose. Ik krijg de neus niet uit. If there are any Norwegians watching, I'm sorry. En als er Noren gaan kijken, sorry hoor. But listen, you catch a fish, let's see, what's cod, torsk. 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 Ja, nee, Yeah, right. torsk. Nee. So you go fishing in the sea, you catch a torsk, Als je een kabeljauw vangt in de zee and you cook it up, en je kookt hem, and what do you put on it before you eat it? wat leg je erop voor je het gaat opeten? What do you put on? Yeah, but where did it come from? It came from the sea. And what's in the sea? Dus je zet er zout op die kabeljauw terwijl die uit de zoute zee komt. So I caught the fish in salt water, and I cook it up, and then I still have to put salt on it. Dus hij komt uit de zee, ik kook hem en ik moet alsnog zout op hem strooien. There's a lesson there somewhere. Daar zit een les in. If God could preserve a fish in salt water, Als God een vis kan beschermen in zout water, so that before we eat it, we have to put salt on it, zodat wij voor we hem opeten er eerst zout op moeten strooien, God can protect you in the world that He loves. dan kan God jou ook beschermen in de wereld die hij lief heeft. Wauw. Was that deep? Dat was die, I still don't have it, but that's okay. We should all go to bed now. We'll see you tomorrow. Listen, when we started, I remember in church plant, when we actually said, listen, we're eating a meal, why don't we open up to the community? Ik weet nog dat wij met onze gemeentestichting zeiden van we gaan eten, waarom laten we anderen There are eten? people that would appreciate this beautiful food. Er zijn mensen die het heerlijke eten zouden We waarderen. are eating anyway. We eten toch wel. Why don't we just extend the invitation? Maybe a few flyers around, you Waarom want a waarom free niet anderen vegetarian erbij meal? betrekken? Kom lekker naar een vegetarische Come to maaltijd. the Adventists, we cook good food here. Kom naar de Adventisten, we koken goed eten. Now there was one Sabbath I was preaching, right? Op een sabbat was ik aan het preken And I remember the last hymn, en we zongen het laatste lied. and I went to sit down, En ik ging zitten and there's a post-it note on my chair. en er ligt een post-it op een stoel. Oh, what's this? Wat is dat? Right on my hymn book. Op een zangboek. And I opened it up, En ik deed hem open and you know what it said? en het stond, Dear Pastor. lieve beste pastor, pastor. One of those Dear Pastor letters. We are turning into a restaurant.
We veranderen in een restaurant. We should not be preparing food on the Sabbath. We moeten geen eten klaarmaken op Sabbat. Help us. Help ons. No name. En geen naam. Anonymous. Don't you hate those letters? Anoniem. Somebody wrote that letter, stuck it on my I didn't know I was preaching, probably I didn't see it. Somebody, must have passed Iemand it through, heeft put het it on my... stiekem op een zangboek geplakt. Is this where we're at? Zitten we op dat punt? Have you read the story of Jesus? En je hebt het verhaal van Jezus gelezen. Feeding people? Die mensen te eten gaf. We'll talk about this tomorrow. Daar gaan we morgen over praten. And then I went to this church plant. En toen ging ik naar die church plant. And they were sensible enough as they started to go into a community center. En ze waren goed bij zin, want ze kozen ervoor om een buurtcentrum te huren. And there were two major rooms in this place. Er waren 2 grotere zalen. One is going to the Adventists. Eentje was er voor Adventisten. The other is going to a Keep Fit class. En die andere naar een fitnessclub This is in London. in Londen. And there's limited parking spaces. En er is maar heel weinig parkeerplek. And they both start at the same En time. ze begonnen allebei op dezelfde tijd. So who's going to get the parking spaces? Wie krijgt de parkeerplekken? Remember, your friends, the Adventists, Ja, jullie vrienden, de Adventisten. they are fighting about who's getting the car park Ze maken ruzie spaces. over de plek wie mag parkeren. It got so bad the two groups weren't talking to each other. Het werd zo erg dat ze niet met elkaar gingen praten. And they're going to have a Sabbath meal afterwards. En na afloop zouden ze een sabbatsmaaltijd hebben. And I think the best people to invite to your meal are the Keep Fitters. En juist de beste mensen om uit te nodigen voor een maaltijd zijn die fitnessfanaten. They're going to be so hungry after they've done all this. Als ze hartstikke veel honger hebben als ze klaar zijn met de fitness. But you guys aren't talking to each Maar other. jullie praten niet met elkaar. Listen, we're the ones that live 36 years longer. Want wij zijn degene die 36 jaar langer leven. I said, next Sabbath, you know what you've got to do, don't you? Nu weet je wat je de volgende stap moet doen, hè? You're going to park half a mile away, Je parkeert een halve mijl verder. pretend you're living in the blue zone. En doe net alsof je in de Blue Zone woont. You are going to walk to En church. dan loop je naar de kerk. And you are going to put your deacons in the car park and help them park. En je zet je deacons op de parkeerplaats en die helpen die anderen om te parkeren. What kind of mentality is this? Wat voor mentaliteit is dat? The fortress. Een fort. I'm not sensitive to what's going on around me. Ik heb totaal geen besef van wat er om me heen gebeurt. Like the blind man, you remember when Jesus Net zoals die blinde. did a 50% heal on him? Toen Jezus hem 50% genas. Oh, that's an interesting story. I wish we had time to. Heel interessant verhaal. Why didn't Jesus heal him 100%? Waarom heeft Jezus niet gelijk 100% genezen? Was he tired that day? Was die moe die dag? 50%. 50%. And he says, what do you see? En hij zei, wat zie je? Yeah, well, I see people, but they look like trees. Ik zie mensen, maar ze zien eruit als bomen. Hey, sometimes we are seeing trees instead of people, you know. Soms zien we alleen maar bomen en geen mensen. Then there's the attractional method. Dan is er de aantrekkelijkheidsmethode. Here we are, come and see us. Hier zijn we, kom bij ons. Please come. Kom maar. Here we are. Hier we staan, bereid. Now, if you're serving food, that's going to help. Als je eten opdient, dan helpt dat. All right. But attractional, that's better than fortress. Maar aantrekkelijk zijn is beter dan een fort. But there's still a lot of people that aren't coming Maar nog steeds een hoop mensen gaan niet komen. to church buildings. Ze gaan komen niet naar kerkgebouwen. Maybe they'll go to somewhere a little bit more neutral sometimes, I don't know. Ze gaan liever naar iets wat meer neutraals. Attractional. Aantrekkelijkheid. What happens if people don't come? Wat gebeurt er als mensen niet komen? What then? Wat dan? For God so loved the world. Want God had de wereld zo lief. Those who turn up and those who Degenen still die haven't. komen, maar degenen die nog steeds niet komen ook. What about, we've talked about that today, the salt ministry. Hoe staan we tegenover de zoutbediening? What's the Great Commission say? What's the word it begins with? Waar begint de grote opdracht mee? Go, therefore. Daarom. It's a going Het is een message. een boodschap die moet gaan. Now there are other kinds of churches. Which one is yours? Er zijn ook nog meer soorten kerken. Maar wat voor kerk is die van jullie? You know, change is difficult for most people. Voor de meeste mensen is verandering moeilijk. Much less change within the church. You know that. In de kerk verandert er niet zoveel. I think sometimes these are some of the challenges. There's a genuine fear of getting on the front lines. En er is een echte angst om
aan de front te gaan werken. But one thing what I love about church planting and church planters is, you know God is on the front lines, right? Wat ik het zo mooi vind is dat gemeentestichters weten dat God aan het front staat. You tend to see more miracles on the front lines and sometimes within the church community. Ja. Vaak maak je meer wonderen mee daar aan het front dan in de geloofsgemeenschappen. Sometimes we've said yes to a gospel We hebben soms ja gezegd tegen een evangelie that has far more to do with the future than the present. dat veel meer praat over de toekomst dan over vandaag. Sometimes mission means reordering our lives around the priorities of Jesus. En zending betekent dat we nieuwe prioriteiten in ons leven stellen rondom de zending van Jezus. Different mentalities, different challenges. Verschillende mentaliteiten, verschillende uitdagingen. As we pass by, involve the children in mission. En als we dan langskomen, denk erom dat je de kinderen betrekt. Have you noticed they don't have any fear? Zij zijn niet bang. They do things that we wouldn't dare. Zij doen dingen die wij nooit zouden durven. You know, my daughter, I didn't even know it, and I know why she didn't tell me. Mijn dochter, ik wist niet dat ze het deed hoor. I found out about it about a month later. Een maand later kwam ik er pas achter. Talk about the no fear generation. Dat is een geen angstgeneratie. How many of you have done a bungee jump? Wie van jullie heeft ooit een bungee jump? How many of you felt just like throwing yourself off a bridge with a piece of string? Wie van jullie is ooit van zo'n brug afgesprongen met een stuk elastiek aan je voeten? She didn't tell me because I know what I would have been saying. Ze heeft bijna gelukkig niet gezegd, want je weet wat ik zou hebben gezegd. I'd have found that ticket, ripped it up, burned it, and threw it away. Ik vond die ticket en ik heb hem opgeraapt, verbrand en weggegooid. When it did come out, Toen ik erachter kwam, I said, Dad, do you want to see the video? zei ze, pap, wil je de video ervan zien? Listen, there are enough things to kill us without you helping the Ik process. zei, nee, kom op, je kunt al een zat dingen doodgaan, je hoeft niet te versnellen. Just put a group of young people behind a camera and take them out into the community. There is courage. Neem een stel jongelui, geef ze een camera en laat ze in de buurt gaan filmen. En dan zie je moed. They can talk about the community behind the camera. Zij kunnen achter de camera over de wijk praten. Tell me about your community. What are the needs around here? Wat zijn de behoeftes hier? Vertel. Use children. Use young people. Gebruik kinderen, gebruik de jeugd. Other things to think about. Nog meer dingen mogen When it comes to bridge building, als het gaat over het bouwen van bruggen. you have a process for when people walk through your door. Heb je een proces voor mensen die binnenkomen? For those that do come, Voor degenen die wel in de kerk komen? do you have a welcome team? Heb je een verwelkomingsteam? Do you have a process to help somebody come back a second time? Heb je ook een proces in gedachten om die mensen terug te laten If komen? we kept all our first-time visitors would be somewhere else, right? Als we in staat waren om alle bezoekers die voor het eerst kwamen zouden kunnen laten terugkomen. Somebody comes by a second time. Do you know it's their En second soms time? komt er iemand voor de tweede keer langs. They come a third time. They are now regular. En als ze de derde keer komen, dan zijn ze regelmatig bezoeker. What if we were able to send an email within 24 hours of our first-time visitor, thanking them for coming and appreciating and just giving them what's coming next? Wat zou het betekenen als we binnen 24 uur die mensen die voor het eerst komen even een mailtje sturen en zeggen wat fijn dat je geweest bent. Intentionality. Doelbewust. What about church life itself? Wat over het gemeenteleven zelf? How much does the concern for our community outreach enter into the life of the church? Hoeveel van ons pogen om de buurt te bereiken komt ook in het kerkenleven terecht? Listen, here's some questions. Look, do the songs sung in worship services mostly talk about our personal relationship with Jesus, or do they also reinforce a message about God's love in the community? Vertel onze liedjes meer dan alleen maar over onze persoonlijke binding met Christus, maar ook over Gods liefde voor de buurt. What about prayers? En gebeden. Do we pray for our communities and our Bidden we public voor prayers? onze buurt, onze stad. Do we put community events on our church notice boards? Zetten we op onze mededelingenbord ook de dingen die in de buurt gebeuren, So that there may be some things that we can go to in our community. zodat wij die dingen kunnen bezoeken, That we are watching what's happening in our zodat we kunnen community. zien wat er gebeurt in onze wijk. Just little things, Ook kleine dingen. small things. What about literature? If some of our churches still have bookshelves and books. Hoe zit het met de boeken die we hebben op onze literatuur? Have we got any books on mission and community work? Hebben we ook boeken over zending?
Do we use the word mission simply to imply things that happen in other Of countries? gebruiken we zending alleen maar voor landen die heel ver weg liggen? And we have the mission report, and that's Daar hebben we nice. zendingsverhalen voor. But also tell stories about what's happening Daar locally, hebben we ook verhalen over wat er lokaal gebeurt. because we're trying to build bridges to our community. Want we willen bruggen bouwen naar onze maatschappij. If you print a bulletin for your church, Als je zo'n mededelingblaadje hebt, don't use your own printer. Go into town and get to know the businesses there. ga dan niet die zelf kopiëren, maar ga de stad in en ga naar die winkel waar je ze kunt laten kopiëren. Who knows if the printer might see something, oh, that's interesting, might pop along. Misschien komt hij wel langs, want hij ziet een mooie mededeling. What about writing letters to the editor of a local magazine about an Adventist viewpoint on something happened? Waarom niet brieven schrijven naar de redacteur van een lokaal blad over een bepaald onderwerp? These are important things. Dit zijn belangrijke dingen. Little things Kleine dingen that tell us we're interested in what's going on around. die laten zien dat we geïnteresseerd zijn in wat er om ons heen gebeurt. This world that God loves. De wereld die God lief heeft. And that we are building a bridge En to dat wij daar een brug naartoe laten bouwen. needs of our community. De behoeften van onze Oh, there are a lot maatschappij. of tools that help us with community and understanding community. I don't want to spend a lot of time on that. Ik ga niet heel veel tijd stoppen hoe je de maatschappij kunt leren kennen. But just to demonstrate how important having the right tools can be and knowing how to use them, Maar het is wel belangrijk dat we weten welke gereedschappen we kunnen gebruiken. Welke please do instrumenten. not try this at home. En probeer ze niet thuis. Look at this guy. Kijk hier. He has a job in front of him. Ja. Huh? He has a tool and he knows how to use it. Hij weet hoe hij dat instrument gebruiken kan. Dat stuk gereedschap. Moet je kijken. Right, that's not me in there. Dat ben niet ik. I would not do that. Dat zou ik niet doen. What an easy way to get into a lorry and then. Wat makkelijk om op die manier in een vrachtwagen te komen. I didn't stick. Het is een railroad. Well, yeah, I didn't stick around to see how we got out of it. Ik ben niet blijven hangen om te kijken hoe die eruit kwam. You know, research your community if you're not aware of what's going on. Als je niet weet wat er gebeurt, doe There's- dat onderzoek naar je There's a buurt. lot of things, and I'll give you the PowerPoint if you want some of the En daar kun je veel sources. van leren, kan ik je best wel PowerPoints over And geven. sometimes just create a little team within your church that are researching and reporting back to Soms is a het handig. ministry team or your church board or your core team. Soms is het handig om een klein team aan te stellen dat van wetenschap houdt en dingen onderzoekt en dan een rapport schrijft. And don't just do it once. You have to keep monitoring. Things are Doe het changing niet constantly één keer. in our communities. Want de buurten veranderen voortdurend. And then let that inform your strategy. En dat heeft invloed op hoe je gaat je strategie gaat bepalen. Lots of other organizations we can link up with. We kunnen met heel veel andere organisaties aanknopen. What are we called to help with in our community? Wanneer zijn we geroepen om juist die anderen te helpen? You know, lots of things shape communities, right? Weather, I found that out in Norway. Het weer bijvoorbeeld heeft ook wel invloed op de buurt. Weather shapes culture. Het weer is bepalend voor de cultuur. I mean, you know, in Norway, you know, snow up to here. In Noorwegen is sneeuw zo hoog. You get half a centimeter in England and the whole country comes to a stop. In Engeland, als er een halve centimeter is het wereldregel. I mean, as a kid, we used to love it when it snowed because the schools would be shut, the trains would stop, Heerlijk als there'd het be no sneeuwde. Geen buses. treinen, geen We bussen, got to stay geen at school. home. We konden lekker thuis blijven. So my early prayer life was always, please Lord, let it snow. Dus mijn oude gebed was heel aan het sneeuwen. But there are forces that shape us. We'll be aware of those things. Er zijn dus krachten die invloed hebben op de I cultuur. mean, I'm old-fashioned, so I actually buy a physical map of a town where I'm planting a church and I'm sticking pins in it. You can do it with Google now, I understand. Ik ben nog gewend om een kaart te pakken en dan met punaises aan te geven wat er allemaal is. And I'm going to find the major paths. I'm going to walk along them because it could help me later. I want to know where people are gathering because then that's where I'm going to market what I'm doing. Ja, Right. dus ik ga kijken, ik loop die grote hoofdwegen af en ik probeer te weten waar de mensen zijn, dat ik daar iets kan doen. In a town or city, there are different districts with different characteristics. Want to know what they are. En iedere stad heeft zijn eigen wijken met hun aparte kenmerken. There are landmarks around. What are those They're telling us something about the history of this culture. I'm plotting them in my map. Er staan standbeelden overal die aan de geschiedenis herinneren van die stad. Asking these what type of people live here, what ages, what are they married, are they single, what's going on? Dit zijn allemaal vragen over wat zijn het mensen die hier wonen, zijn ze getrouwd, zijn ze alleen, hoe oud zijn ze, What are their values? wat zijn hun waarden. We're asking questions about the community that God has placed us because He loves that community. We stellen vragen over de buurt waar God ons een gemeenteland sticht, omdat God die buurt lief heeft. Some of you, I heard, were prayer walking. That's a beautiful thing to do. Van sommigen van jullie heb ik gehoord dat jullie gebedswandelingen doen. Prachtig. Walk and pray. Wandelen en bidden.
understand the community. om de buurt te begrijpen. This is a church plant. Some of you may have heard of the watering hole. Dit is de Watering Hole, dat is een church plant in Zuid-Engeland. So they're using prayer. Zij gebruiken So they've just done this little kind of poster or postcard, Ze really. hebben van die aanzichtkaarten gemaakt. This is the town Dit is de stad. praying for Culmore. It's called Culmore. Bidden voor Culmore. And there you, how can you benefit or be part of it? If you've got a prayer request, you want somebody to pray with you. There's a little thing there, and then on the back Yes. you can send a text or an email. Ze kunnen reageren contact. door een sms of door een e-mailtje als ze een gebed willen zoeken of zo. The Holy Spirit can use such things. De Heilige Geest kan zulke dingen gebruiken. Praying for people. Bidden voor mensen. I've heard some of you talk about this. Daar heb ik over gehoord van sommigen van jullie. We were part of something called community chaplaincy. Wij hebben deelgenomen toen aan community chaplaincy. Dus dan ben je geestelijke zorgdrager voor een bepaalde wijk. Do you have chaplains? A capellan. Ja, that's Roman Catholic now. Is it? Yeah. Oh dear, but yeah. Chaplains, it's a pastor. It's kind of past it. They're in the military, they're in hospitals. Almoezeniers heb je ze ook, hè? Maar geestelijk verzorgers. moet je And zeggen. so there was this group who actually said, why don't we kind of divide up our town into sections? En het was een groep die zei, waarom delen we de stad niet op in bepaalde wijken? And we become community chaplains. In other words, we just get to know that area, we look after people, we talk to people, we meet people, and sometimes if there's opportunity, we pray with people. Ja. Dus je wordt een geestelijk verzorger voor een bepaalde wijk, een paar straten. En je gaat die aandacht aan geven, je gaat voor die mensen bidden. En als er iets bijzonders is, dan ben je daar als chaplain, als geestelijk verzorger voor die buurt. Right? So it could be your street, or a few streets where you live. Het kunnen een paar straten zijn waar jij woont. And you're just looking after it. En je zorgt daarvoor. And when we did that, we had 3 different levels here, En we hadden hier 3 soorten. depending on your spiritual gifting and your courage level. Nou, naarmate je begiftigd was of je moed had. So there were some that just wanted to put literature through the door. That's great, no problem. Maar er waren geestelijke verzorgers die alleen maar literatuur door de brieven tussen deden. And there'd be some, I like what you did, Rudy. You press the bell and you give the flyer, Dan right? heb je de volgende fase, dat je aanbelt en een folder afgeeft. I think having that relationship is good. Dat zo'n relatie opbouwen is goed. And I think that's good. But the third level in this one Maar het derde pijl in dit systeem is actually, again, you knock on the door, dan bel je aan but you're introducing yourself as a community chap. We're just looking after this area. en je stelt jezelf voor als de geestelijk verzorger van die buurt. Just making sure everybody's alright. En je zegt, ja, ik probeer gewoon te kijken of alles goed gaat met iedereen. Sometimes people are a bit lonely. We just, Soms zijn mensen alleen, dan kunnen we helpen. alright. And again, if the Spirit leads, sometimes some people are saying, would you mind if I have a prayer with you? Soms kan het toe leiden dat de geest jou zegt, je moet even bidden met die persoon. I thought, I better give that one a try. En toen zei ik tegen mezelf, dat moet ik ook eens I proberen. remember one Sabbath, En op een Sabbat weet ik nog, I'm taking somebody with me because I don't do anything on my own, nam ik iemand mee, ik doe nooit iets alleen, ik heb altijd iemand bij because we me. need to train people as Want we well. moeten mensen toerusten. And we best learn by doing. En we leren het beste door iets te doen. And so I chose a big group of flats, right? Dus ik koos zo'n groep flats. Because I figured that would be quick. Want dan werkt vlug, dacht ik. Because I go straight to the top in the lift, En ik ga met de lift helemaal naar run boven. around, En dan gaan we naar beneden zo. get to the bottom, and it's finished. En dan zijn we klaar op beneden. Alright, so yeah, me and my friend would go up. Knock on a few, nobody's home Saturday afternoon, probably sitting Maar down. zaterdagmiddag niemand thuis natuurlijk. Got to the 3rd floor. We gaan uiteindelijk tot de 3e verdieping. Ding dong. Ding dong. Door opens, De deur gaat open. and there's this guy, Daar is about iemand, my size, mijn maat. you know, very macho, Een beetje macho. just like me. Net als ik. Anyway, I don't want to describe him. He just kind of looked mean, Hij keek een beetje gemeen. and I lost it En ik werd een beetje zenuwachtig. because the words didn't come out properly. Mijn woorden kwamen niet goed over mijn lippen. I was going to say, my name is Pastor Simon. I'm from the local church, and I'm a community chaplain, and blah, blah, blah. Hij zou zo'n riedeltje afdraaien. I think I said something like, why don't you shout at me? En toen kwam ik onverstaanbaar uit dit plaats. That's my training, En dat was mijn training van die ander. Anyway, I did it again, it came out okay. En toen deed ik het ook in de hoofd. I mean, this guy had earrings all over him. I mean, Overal van die ring had die man. he's got a fist tattooed on his, it's Met een like. vuist hierop getatoeëerd. And I said,
I'm sure you don't want me, but sometimes I have a little prayer with people. Ik weet zeker dat je vast niet. I'm sure you. Bid ik het mensen. Anyway, he said, what are you praying about then? Hij vroeg wel, waar bid je dan voor? Well, anything you want me to. What's Ja, going on in your life? wat gebeurt er in je leven? He says, well, En hij zei, oh, this is where we learn. en zo leren we. Sometimes we're blinded to what God is doing. Soms zijn we verblind voor wat God aan het doen Remember, is. you're a detective for the Holy Spirit. Weet je nog, je bent een detective die kijkt waar de geest Here's a is. door that didn't get slammed in my face. Hier was een deur die niet werd dichtgeslagen. Maybe I need to stick around a bit longer, Ik moet misschien wat langer blijven. even though I want to run. Niet wegrennen, want dat wil ik. He says, I'm getting married soon. Hij zei, ik ga straks trouwen. Are you? Ja, Yeah, my fiance's here. Would you like to hier meet is mijn her? verloofde, wil je er zien? Oh, yeah. Then we go back. Dus hij roept zijn verloofde in de deur. She comes as well, and there's two of them on the door. En dan staan ze samen aan de deur. So I said, what's going to happen when you get married? A month or so away. Wanneer ga je trouwen? Over een maand. Okay, are you getting married in the church? Trouw je in de kerk? Nah, Nee, no. We're just going to the registry office. we gaan alleen maar naar de gemeente. And then what happens? En wat gebeurt er dan? You having a little party or something? Heb je dan nog een feestje? No, we can't really afford that. Daar hebben we het geld niet voor. Alright, so we're just going to come back to this little flat here with my friends. We're going to have a little. We komen terug in de flat en hebben we met een paar vrienden een feestje. I said, no, that's really interesting. Dat is interessant, zei ik. I said, well, let me pray for you both. Laten we voor jullie bidden. You know, on these occasions, I've learned to keep your eyes open. Oh, ben je zo Ik heb geleerd om te bidden met mijn ogen open. Just, you know. So I prayed for them. Dus ik bad voor ze. I said, listen, I'm in the area again next week because I'm a community chaplain. En volgende week ben ik hier weer, want I want ik to see if my prayers get answered. Ik moet kijken of er gebeden worden verhoord. Can I pop by next week? Kan ik volgende keer even langskomen? Yeah, well, we're here. We zijn hier, kom maar. All right then. I said, you know, this is Luke 10 now. Dit is Lucas 10, hè? Don't go from door to door. Now I Maar stop. Niet van deur tot deur gaan. I've got somebody who welcomed us. Iemand heeft me nou verwelkomd. And I'm seeing an opportunity here. En ik zie hier een mogelijkheid. So I take my friend, run down. Sunday morning I call the church board. Dus we gaan naar beneden gelijk en zondagmorgen heb ik mijn gemeenteraad, mijn kerkraad bij I elkaar. said, guys, there's an opportunity here. I'm going to run it by you. What do you think? Why don't I offer next week to have a little blessing for that couple? Waarom is die mogelijk dat ik volgende week, als ik daar kom, voorstel dat ik een zegen. They could come to our church, couldn't they? Dat kunnen ze toch wel in onze kerk doen? They're not unequally yoked. Ze zijn niet, hoe heet dat weer in het Nederlands? Ongelijk span. And somebody said, that's a beautiful idea, Pastor. En iemand zegt, dat is een mooi idee. Oh, I love churches that say yes. En ik ben heel blij met gemeenten die ja zeggen. And someone said, well, why don't we get the cooks together and we can just make a little meal for them? En we halen de koks die bij elkaar, dan maken we lekker een maaltijd voor ze klaar. Someone said, oh, I'll make a cake. En die zei, ik maak een taart. I said, brilliant. Heel goed. So next week I go back. Dus de volgende week kom ik terug. I knock on the door. Klop aan de deur. It's me. Ik ben er weer. The one that can't talk properly. Oh, Oh, I remember you, yeah. Oh ja, ik weet nog wie je bent. I said, listen, I was really thinking about what you said. Ik heb echt nagedacht over wat je gezegd And I hebt. don't know what you believe. En ik weet niet wat je gelooft. But I think I'm just going to offer you, I'm just saying, you know, I'm a holy man. Ik ben een heilig man namelijk. I'm allowed to do kind of prayers and stuff for people. Het is mijn voorrecht dat ik gebeden kan doen bij mensen. And I had a chat with my friends, and Ik heb met mijn vrienden if gepraat. you would like, after you've done the legal part at the Als jullie registry nou office, dat wettige deel hebben gedaan met het stadhuis. would you like to come to my church? Wil je naar mijn kerk komen? I'll say a few Dan words zeg ik wat. about what marriage is about, Waar het huwelijk over gaat. and then I'd like just to pray for God's blessing on you. En dan wil ik voor God, om Gods zegen bidden over jullie. Would that be okay? And the Zou guy je dat said, fijn vinden? sounds good to me. Oh ja, dat klinkt goed. And I said, there's even a bit of food for you. En er is zelfs nog wat eten daarna afloop. He said, where do I sign? Waar teken je? Listen. When I went to the church Toen ik the naar de kerk following ging, week, die volgende because I week. left it to all the folks, Want ik heb het aan de mensen overgelaten, hè. and I walked into that Toen ik place in die kerk kwam. and saw what they had done, En toen zag ik hoe ze wat hadden aangekleed. how they had decked out, you know, the room, De kamer was prachtig. and it was color-coded, purple all over the place, Overal paars. and there were balloons, En er waren ballonnen. and there was a top table, Er was een
toptafel. Geef het op. Yeah, the table where the important people sit, like the Oh, ones who just got married. dus de hoogwaardigheidspensioen, ja? That's a little thing, yeah. And they brought in a photographer. En ze hadden een fotograaf er laten komen. And somebody bought a book and they were writing messages to this couple they didn't know. En iemand had een boek gekocht waar iedereen een boodschap kon schrijven. And somebody bought the guitar. En iemand bracht de gitaar. And there were En songs. er waren liedjes. And this guy brought all of his mates. En die man die bracht al zijn maten mee. 20, 30 people 20 tot 30 mensen. who all got fed. Die allemaal gevoed werden. I don't know how many child dedications I did afterwards. En na afloop heb ik ontzettend veel kinderen opgedragen. I was proud of my church. Ik was trots op mijn kerk. Because we were doing something Want we deden iets beautiful. fantastisch moois. Beautiful people. Prachtige mensen. Meeting the needs of some people that didn't see us coming. En die de noden ledigden van mensen die ons helemaal niet hadden zien aankomen. Building a bridge. Ze bouwden een brug. It makes me emotional when I think Daar about word it. ik altijd emotioneel van als ik daar aan denk. Because that's what I want my church to be. Want zo wil ik dat mijn kerk is. To give up a Sunday Een zondag opgeven to make a difference to some people. om voor andere mensen iets bijzonders te doen. We got to speak about God a lot. We moeten heel veel over God praten. Community chaplains. Buurtpredikanten, buurtpastores. I'm finishing. Ik stop. Do you get what I'm saying here? Krijg je wat ik bedoel? Krijg je dat te pakken? I know you do. En ik weet dat jullie dat doen. That's why you're here. Want daar ben je hier voor. I'm talking to the converted. Ik praat al tegen de bekeerden. But we got to go back Maar we moeten teruggaan and light the fire. en een vuur ontsteken. Because God is at work in the lives of people that don't know Him. Want God is aan het werk in de levens van mensen die Hem nog niet kennen. And He just needs some of us to push the doorbell. En Hij heeft sommigen van ons nodig om op die deurbel te drukken. Some of us to put on the food. Voor anderen van ons om eten klaar te maken. Some of us just to pray. En voor anderen weer om gewoon te bidden. North Norway. Dit is Noord-Noorwegen. This is a place called Sortland. Dit heet Sortland. Pastor there Predikant daar. contacted me Belde me. because I'm working as a discipleship coach in Scandinavia. Want ik ben een discipelschapscoach in heel Scandinavië. Kind of new in the area. Die predikant was nieuw daar. Just invited me up to, tell me the story and what was going on here. En hij vroeg me om het verhaal te vertellen. And we got talking about community work. En we gingen praten over werken voor de gemeenschap. I said to him, listen, whenever I've gone into a new place, that's a great opportunity for us to go and meet people. Telkens als ik nieuw kom ergens, dan is het een fantastisch moment om nieuwe mensen te ontmoeten. To find out more about your community. Om meer over de buurt te leren kennen en de wijk. So why don't we put that list together of people that maybe we could talk to. Waarom stellen we geen lijst op van mensen die we graag zouden willen spreken? To build a bridge. Om bruggen te bouwen. So we made the list. Dus we stelden de lijst op. And then began to visit each one of those. These begonnen are die officials mensen- in the local Die community. officiële mensen te ontmoeten. And everywhere he went, En overal waar hij kwam, people were receptive. waren mensen ontvankelijk. That surprised him. Dat verraste hem. All of them. Allemaal. And he came away and they said to him, listen, if you want to be helpful, Jongens, luister even, als jullie als jullie willen behulpzaam So willen zijn. one of the needs we have, we got young people coming again, they're studying, they're living in in Norwegian we call it hibbels, kind of a small flat. Ja, Ja. onze jongelui gaan studeren en dan wonen ze in van die kleine studentenonderkomens. And to be honest, the town here, is north. The town kind of closes around 3. Dit is helemaal het noorden, winkels sluiten om 3 uur. We've noticed that some of them are a little bit lonely En and sommigen zijn een beetje alleen en eenzaam. probably not eating properly. Eten waarschijnlijk niet goed. If you could do anything, Als je iets kan betekenen voor hun. he said, yeah, I'll take it back to this is the team. Nou, dit is het team. Now this is a church of 20, I think. Een gemeente met 20 leden. And this is kind of their little mission team. Dit is het zendingsteam. God bless them. God zegene ze. They said to the community, the commune, if we're going to do this, is there anywhere we could do it from?
Toen vroegen ze van ja, als we dit willen gaan doen, waarvan moeten we dat doen? And the local community, the commune, said, yeah, we've got a few buildings, go and have a look. En de wijk zei, nou we hebben een aantal gebouwen, gaan we kijken. And they went to see this one, En ze gingen hier kijken. and they liked it, And because it it does look very kind of youthful, doesn't it? In fact, it used to be a youth club, Het was ooit een jeugdclub, and nobody's using it. maar niemand gebruikte het. And they said, if you want to use it, you can use it. You can use it for free. Je mag het gratis gebruiken. I was there a few weeks ago. Ik was er een paar weken The geleden. second session of running a youth club for the youngsters in the town. Dit was de tweede editie van een jeugdclub in die stad. They cook a nice meal. Ze kookten een lekkere maaltijd. They play some games, you know, different things. Ze speelden wat spellen. In the summer, they're going to take them. You know, North Norway is beautiful, In de zomer nemen ze hun mee. Ja, Noord-Noord is prachtig. so they are going to have a community camp. Ze gaan dus een kamp hebben als They'll gemeenschap. be in the mountains doing walks and In de hiking. bergen en dan gaan ze hiken en walken en wandelen. And I'm going to go up there and help them. En ik ga mee, ik ga er naartoe om ze te helpen. I'm really excited about that. Ik ben er heel erg enthousiast over. They're not paying for it. En ze betalen er niet voor. God blesses. God zegent. God opens doors. God opent deuren. Where we think things will be closed, no, God opens. Waar wij denken dat de deuren dicht gaan, God opent And I ze. tell you why. En ik weet waarom. Because God loves the world. Want God houdt van de wereld. That's where He is. Zo zit hij in elkaar. Oh, He's in the church. He loves the church too. Hij houdt ook van de kerk. There are two things that God cares about. Er zijn twee dingen waar God om geeft. That's the church, is the apple of His eye, Dat is de appel van zijn oogappel. but He also loves the world. Hij houdt ook van de wereld. Let's build the bridges Laten de bruggen bouwen and see Him at work. en zien hoe hij aan het werk is. So I know you're doing that. En ik weet dat jullie dat doen. Let's go back and inspire others to join En us. laten we anderen inspireren als we terugkomen om zich aan te sluiten bij ons. Some of the ways that we talked about this week. Over een aantal van de manieren die we dit weekend genoemd hebben. So thank you for listening. Dankjewel voor het luisteren. Goodbye. Tot ziens. Good night. Slaap lekker. Sleep well, I will. Ja, ik zal zeker even lekker slapen. Let me have a prayer. En laat me even een gebed uitspreken. And so, Father, we just know that you're awesome. Ja, Vader, we weten dat u fantastisch bent. But we haven't even begun to understand the love that you have We hebben nog geen glimpje begrepen van de enorme liefde die u heeft. for all people. Voor alle mensen. For they all belong to you. Want ze horen allemaal bij u. Because the sun rises on the just and on the unjust. Want de zon gaat op over de rechtvaardigen en Your onrechtvaardigen. grace covers all of us. Uw genade bedekt ons allemaal. Thank you that we know you. Dank u wel dat u mogen kennen. That we can care about the same things that you care En about. dat we ons druk mogen maken over dezelfde dingen als waar u zich druk over maakt. Continue to open doors for us. Ga door, Heer, met het openen van deuren. We cannot do this work without you. We kunnen dit werk niet doen zonder u. Without listening to that still small voice. Zonder dat we zouden luisteren naar die stille stem Pointing us to the communities and the people that your spirit is working with. die ons wijst op de mensen en de wijken waar uw geest al aan het werk is. I thank you for the reports, the stories that have been shared by the different groups here. Dank u wel voor de verhalen van de verschillende groepen die we al gehoord hebben. I'm so encouraged to see what's happening. Ik word daar zo door bemoedigd. Help us not to grow tired, Help ons om niet moe te worden, but to be energized by you. maar van u energie te ontvangen. To be part of this journey with you. Om aan deze reis met u samen deel te nemen. We thank you for this day of being together. Dank u voor deze dag van samen zijn. We thank you for the power of your word. We danken u voor de kracht van uw woord. We thank you for the good night's rest. En we danken u voor de heerlijke slapen die we gaan krijgen. Take us each to our respective homes, Breng ons veilig bij waar we gaan slapen. or wherever else we're staying. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Thank you, Simon. Tomorrow is the last, how you call it, leg, isn't it? Yeah, we're on the marathon, aren't we? Yeah, marathon. Triathlon. Can I ask one question? A question. How did the person that you married in the church, how did they like it? How did you see them again? Or? Yeah. The mensen Yeah, van de I was outside. doing a lot of follow-up. Oh, A lot of follow-up with them. ik heb toch heel wat nadenken gedaan. Unfortunately, what happened was that Helaas. they moved out of the area, so they moved out Verhuisden of my ergens anders district. heen. And so I contacted where they were, the pastor, where they were going, and unfortunately it didn't work out.
En in het nieuwe gebied komt iets van klikken met de kerk daar. There are some churches that are nice, Er zijn, receptive, and er zijn others gemeentes die zijn heel where erg it can be accepterend. a little bit more difficult. En in andere gemeentes is dat lastiger om het contact But te you know houden. what? Whenever they hear the word Adventist, Maar als zij het woordje Adventist horen, they'll think of some good things. dan denken ze terug aan hele mooie dingen. And who knows what happens in the future. En wie weet wat er in de toekomst is. They're now in God's hands. Ze zijn nou in Gods hand. Yeah. Thank you. Thank you for the question. Oké, het is nu 8:15.